Welkom in Marta's atelier. Vandaag ga ik deze artichok tekenen. Spijtig genoeg is hij al wat gedroogd, zodat de mooie groene kleur die hij initieel had verdwenen is. Maar nog altijd goed genoeg om te tekenen. Hoe begin je daar nu aan? Je ziet, het is tamelijk complex en je geraakt heel vlug verloren tussen al die blaadjes. De oplossing is hem te gaan vereenvoudigen. Wat ik eerst zoek, dat is de richting. Dus dit zal de richting worden. En dan ga ik gaan kijken. Dit wordt de steel. En dit wordt dan de vrucht zelf. En ik kijk, dat is ongeveer de helft. De artichok is een klein beetje, of de vrucht zelf, een klein beetje groter dan het steeltje. En wat zie ik nu? Ik zie dat de hoogte gelijk is ongeveer aan de breedte. Dus kan ik ofwel een vierkant tekenen, of ik kan natuurlijk ook een cirkel tekenen. Ik zie dat dit hier het bovenste tipje is. Dus ga ik gaan kijken, als ik mijn potlood op de stengel leg, dat het tipje ongeveer hier komt. Dus niet pal in het midden, maar ongeveer hier. En wat zie ik dan nog? Dat de blaadjes een bepaald ritme vormen. Dus dit is hier de eerste rij. Dan heb je een tweede rij. En dan heb je een derde rij. Dan moet ik een beslissing nemen van waar begin ik daar nu aan. En ik denk dat dit voor mij het beginpunt zal zijn. Dus gaan we hier op die manier te werk. Dan zit dat hier neffens. Ik moet ook altijd kijken of dit punt hoger ligt dan dit. En inderdaad, dat doet het. Dan zit hier een blaadje tussen. En het gaat niet recht, want het is een rond voorwerp, dus het is wat gebogen. En dat zit ongeveer hier. Dan zie ik dit hier. Dan ga ik hier naar gaan zien. Ga ik kijken naar de richting dat het geeft. Het is een zeer goede oefening om te zoeken naar richting. Want je denkt soms, oké, ik weet het, maar als je dan nog eens kijkt, dan weet je het eigenlijk niet. Dus dit tipje ligt ietsje hoger dan dit. Dus dit ligt ietsje hoger dan dit. Oké. We hebben ook allemaal een buikje. Dan zit hieronder nog een blaadje. Dat zie ik. Misschien zien jullie dat niet, maar ik zie het wel. En dan zit dit hier ongeveer hier.
En dan komt hier nog een blaadje uit. Hier zie ik nog een buik van dit blad. En dit tipje zit eveneens hoger dan dit hier. En dan zie ik dit hier uitkomen. Dat is opnieuw een puzzel, zoals zoveel dingen die we tekenen. Zeer goede oefening naar observatie toe. Nu zit ik hier en ik zie dat ik voorbij in dit blad kom. En dan dit. Het is echt een zeer complex geheel, zoals je kunt zien. Maar we laten ons niet versagen. Oké, dan zit hier nog een blaadje. Hier zit er ook nog iets, dat moet even opzij. En dan heb ik hier nog iets van een blad. En dan zit dit hier buiten de cirkel. En dan heb ik hier nog de steel. En dit wordt dus onze artichok. De blaadjes zitten echt wel ingenieus in elkaar. Je hebt hier een soort cilindervorm. En dan waaiert dit uit over een ander blaadje heen. Het is ook niet volledig recht. Hier draait het. En wanneer we dit uitwerken, gaan we dit ook moeten aangeven dat dit hier naar binnen draait. Dus laten we zien wat we kunnen. Ik heb hier een Faber-Castell Pitt Artist Pen Fineliner, zwart. Dus nu ga ik nog eens zien waar ik ergens mis ben. Kan ik nog altijd gaan verbeteren. En ik ga gewoon over de contouren heen. Het is nu wel zo, wanneer je iets uit de natuur tekent, bijvoorbeeld een bloem of takjes of whatever, dan zie je dat dat eigenlijk beweegt. Ik heb ooit nog een botanisch teken gevolgd en als je om 1 uur begint aan een bloem, dan om 3 uur, ja, dan is die bloem veranderd. En daaraan zie je ook dat uiteindelijk die plant beweegt en dat het niet zomaar een dood voorwerp is. Wat uiteindelijk, ja, fantastisch is om het dan ook te tekenen. Dus dit hier moet ik een beetje opschuiven.
Als je dit dus tekent en je gaat eventjes weg van je tekening, probeer je stoel niet te verplaatsen, want anders ga je zien wanneer je terugkomt en je stoel staat in een andere positie, dan zullen die blaadjes ook niet meer op de plaats zitten waar je ze dus in eerste instantie hebt getekend. En dat kan echt heel veel verschil geven. Dus hier ben ik er eentje vergeten, blijkbaar. Ik zie ook dat bij mij ook al de blaadjes niet meer op de juiste plaats staan zoals ik ze heb getekend. En dit komt omdat ik ben opgestaan om de camera goed te zetten. Dus het is echt wel belangrijk dat je stoel op dezelfde plaats blijft staan. Nu, als er een blaadje niet volledig juist staat, dan is dat natuurlijk niet zo erg. Het is gewoon het geheel moet kloppen. Dan heb ik dit hier nog. Dit is hier de bodem van de artichok. En dan heb ik hier nog de steel. Of de stam. Ik weet niet hoe je het juist noemt. Ik ga hem ietsje langer maken dan dat hem is. Ziezo. Nu staat onze artichok op ons blad. Ik veeg nu het potlood uit en dan gaan we daarop werken met deze stift. Wanneer je met een stift werkt, dan heb je verschillende mogelijkheden om te gaan arceren. Als je heel donker gaat, dan plaats je de lijntjes heel dicht bij elkaar. Dus hoe dichter je ze plaatst, hoe donkerder. Plaats je ze heel ver van elkaar, dan krijg je een lichtere partij. Je kan natuurlijk ook gewoon de kruisarcering toepassen. En je ziet iedere keer ik daar in een andere richting overheen ga, hoe donkerder dit wordt. Je hebt hier ook te doen met een draaiing in de blaadjes. Dus stel je voor dat dit een
bol is. En dit is hier ook een bol. Als ik dit wil weergeven, dan arceer ik best niet in deze richting, maar volg ik de richting van het onderwerp, zodanig dat het de illusie geeft van een bol voorwerp. Dit kan je dan toepassen op deze tekening. En hier is een heel donker stukje. Dus gaan we heel veel lijntjes en dicht bij elkaar gaan plaatsen. Wat je ook ziet, dat is dat heel veel lijntjes of groeven in de blaadjes zitten. Dus ik ga proberen van ook deze richting aan te houden. Dan zit hier iets dat lichter is, dus ik geef dat ook op die manier aan. En dan zit hier weer een donkerder iets. Dan heb ik hier nog. Dus hier draait het weg naar binnen. Dus ik zal dit moeten aangeven in mijn arcering. Je kan echt niet overhaast te werk gaan. Je moet blijven observeren, eventueel corrigeren als het nog kan. En blaadje per blaadje aanpakken. Hier heb ik opnieuw die draaiing van dat blaadje. Dan heb je hier dit nog. Hier zit dit stuk volledig weg uit het licht, dus wordt een zeer donkere partij.
op die manier werk je dit volledig door. Ik zal dat nu ook doen. En als ik bijna klaar ben, dan kom ik bij jullie terug. Ondertussen ben ik reeds een half uur bezig. En dit is het resultaat van een half uurtje arceren. Ik wilde het jullie eventjes laten weten. Ik heb hier ook de slagschaduw wat aangegeven. Zodanig dat deze artichok niet ergens in de lucht aan het zweven is. Dus je ziet, het is echt wel een geduldenwerkje, maar het loont de moeite. En voor mij is het heel rustgevend. Je focust je volledig op het tekenen. En er is alleen nog maar het tekenen. En dat vind ik, ja, geweldig om te doen. Dus alleen maar het kijken, alleen maar het arceren enzovoort. Het is een goede manier ook om te leren arceren, zoals je ziet. Hier zit er heel veel schaduw, dus dat ga ik dan ook op die manier aangeven. Dus ik arceer nu verder en binnen een half uurtje zie ik jullie terug. Tot dan. Ik ben nu al een goed half uurtje later. Dus ik heb al heel wat bewerkt. Ook hier de steel. Onderaan de slagschaduw. Dus je moet ook zeer goed kijken naar waar zit schaduw, waar zit licht. Bijvoorbeeld hier, waar dit wegdraait van het licht, daar is het donkerder. Je ziet dus wel nog hier die ribbeling, maar het geheel is donkerder dan bijvoorbeeld dit hier. Dus daar moet je ook naar zien van waar zit licht, waar zit schaduw. Dus deze partij zit volledig in het schaduw, omdat het licht hierop schijnt. Dus dit zal ik lichter moeten laten dan bijvoorbeeld dit hier. Dus daar moet je ook zeer goed op letten van waar zit licht, waar zit schaduw, omdat je kan het beschouwen als een bol. En moest het een bol zijn, dan zou je zien dat dit hier de lichtkant en dit hier de schaduwkant is. Dus zelfs bij een zeer ingewikkelde structuur gelden nog dezelfde principes van licht en donker. Het is niet omdat je hier heel veel verschillende elementen hebt in deze bol,
dat het principe van licht en donker niet moet worden nagekomen. Oké, dus we doen nog wat voort. Ik heb nu nog hier en daar een kleinigheidje aan veranderd. Een beetje schaduw en zo bijgegeven. En ik heb beslist dat ik het nu zo laat. Ik ben nu aan het denken of ik hier nog een horizonlijn plaats of niet. Dus wat heb ik gedaan? Voor mensen die goed overweg kunnen met Photoshop enzovoort, die kunnen dat digitaal doen. Maar aangezien ik dat niet kan, heb ik daar een foto van genomen. En dan zal ik proberen hierop een lijn te plaatsen. Om te zien en inderdaad, ik zou hier nog een horizonlijn kunnen plaatsen, zodat deze vrucht nog in een ruimte komt te liggen. Dus ik zal nog deze lijn plaatsen op mijn tekening. Dus dat was ongeveer hier. Ziezo. Kan je nu nog verbeteringen aanbrengen eens je te veel arcering aanbracht? Stel, ik begin hier te arceren. En plots zie ik, goh, het is te zwart. Wat kan ik doen? Ik kan met een gelpen of een gelroller gaan corrigeren over mijn zwarte marker. En op die manier kan je opnieuw licht gaan uithalen. Zoals je ziet. Nu, die marker is waarschijnlijk nog niet volledig droog, maar je kan dus enigszins verbeteringen aanbrengen indien dat nodig zou zijn. Zo zie je, beste mensen, veel heb je niet nodig om een tekening te maken. Bladpapier, potlood, marker, eventueel een witte gelpen, een kneedgom en wat kleefpapier om je blad mee vast te kleven. Op die manier kan je een heel mooi werkje maken zonder heel veel te moeten investeren in materiaal. Ik hoop dat je dit interessant vond en tot nog eens. Dag!